Heel veel mensen, en misschien u ook wel, krijgen op een bepaald moment in hun leven de behoefte om een boek te schrijven. De gedachte om een boekhandel binnen te lopen en naast de kassa een grote stapel vuistdikke romans van je hand te zien liggen, is een opwindende en romantische gedachte. Met één minpuntje. Het boek moet nog even geschreven worden. En hoe schrijf je een boek? Je hebt een verhaal nodig. Daar komen we nog op terug. Je hebt karakters nodig. Daar komen we ook op terug. Maar dan, als je een verhaal en karakters hebt, dan moet je beginnen. En hoe begin je? Bij het begin. Met de eerste zin, bijvoorbeeld. Dat schijnt heel belangrijk te zijn, die eerste zin. Nou, ik weet het niet. Er zijn mensen die zo lang nadenken over die eerste zin, dat het hele boek er überhaupt niet komt. Nee, je moet beginnen met schrijven. Gewoon schrijven. Elk sprookje begint met er was er eens. Er was er eens een prinsesje. Dat prinsesje woonde in een ver land. En dat prinsesje kwam op een dag een kikker tegen. Ze pakte de kikker op en de kikker zei tegen haar. Zei tegen haar, jongens, we hebben een verhaal. We hebben een verhaal te pakken. Zo begin je. Schrijf, leg ergens een lijk neer. Laat je hoofdpersoon een ruimte binnenlopen. Iemand aanspreken. Dan krijg je een actie, dan volgt een reactie. En zo stroomt dat hele verhaal als vanzelf uit je pen. En die eerste zin, die voegen we achteraf wel weer een keertje toe. Twee tips. Spreek met jezelf de hoeveelheid woorden af die je op een dag wil schrijven. Bijvoorbeeld 500, maakt niet uit hoeveel. Dan weet je wanneer je klaar bent en dat geeft je controle, veiligheid. En ten tweede, nog belangrijker eigenlijk, stop nooit met schrijven als je niet weet hoe je verder moet. Als je net zo lang doorschrijft tot je geen idee meer hebt wat je moet schrijven, dan ben je de volgende keer eindeloos bezig om weer op gang te komen. Niet doen. En onthoud, alles kan, alles mag, de schrijver is de baas.